Maar het binnen net alleen nog Frieske reetrieders en shorttrackers die actief binnen op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Ook nog een cheerleaders stappen uit op het vliegtuig naar Pyeongchang. Doel van de reis is het Internationaal Olympisch Comité ervan te overtuigen dat het cheerleaden een echte Olympische sport worden moet. En daar werk je de Frieske cheerleaders hard voor. We trainen 3 keer in de week, 8 uur per keer. En ja, dat is best wel volle, maar het is ook echt wel nodig, anders dan kunnen we net maar draaien in de top. De sport wordt net toch heel niet een lieke serieus naam. Want heel veel denken dat het alleen maar met pompons zwaaien is, maar het is bij ons zo dat je meer gaat gooien en zo. Het is volle meer als dat, want om een jury te uitzoeken dat je de beste binnen, vreeg het een soort. Meestal zit er een panel van een stuk of 4, 5 juryleden. En die beoordelen die oefening op sprongen, op hoe stunts die we doen, piramides, ja, dans zit er ook nog bij. Dus ja, het is een hele grote variatie van alles en hun beoordelen dat overal. Maar winnen is dit keer net het wichtigste. Het wichtigste is dat de sport erkenning krijgt. Al is de reis zelfs al heel bijzonder. Ja, deze trip naar Korea is natuurlijk echt uniek. De Spelen zijn 1 keer in de 4 jaar. En ook al zijn we nog geen echte Olympische sport, ja, het is gewoon een prachtig moment om mee te maken. En het zal één groot avontuur worden.